Welcome back, everyone, Welkom terug iedereen. where we're going to be talking about our thyroid gland. We gaan vanavond verder met ons schildklier. We all have one, We hebben er allemaal één, als het and goed it is. basically sits at the front of our neck, just here. En het zit hier voor in de nek. And the thyroid controls metabolism. En dat regelt ons metabolisme voor in de hals. And metabolism basically is the rate that your body is running at. En het metabolisme, dat is in feite de snelheid waar je lichaam werkt. You've possibly heard it said when someone's very thin, they must have a high metabolic rate because they're using up their food quickly. Ja, je hebt wel eens misschien vaker gehoord dat ze zeggen van een tenger iemand dat hij een hoog metabolisme heeft, omdat hij veel energie verbruikt. And some people who are carrying extra weight might complain that they've got a slow or a low metabolic rate. En sommige mensen die wat extra gewicht hebben, klagen vaak van dat ze een laag metabolisme hebben. Een lage stofwisseling. So it is your thyroid that controls metabolism. Het is je schildklier die dat regelt. And if someone has an underactive thyroid gland, En als iemand een schildklier heeft die onderpresteert, these are some of the symptoms. zijn dit de symptomen. It's either called a hypothyroidism or underactive thyroid gland. Dat is hypothyreoïdie of een niet actieve schildklier. So some of the symptoms are always tired. En enkele symptomen, dat zijn altijd moe zijn. Carrying a lot of excess weight. En het meedragen van te veel overgewicht. They've only been awake an hour in the morning and they're tired already. En ze zijn 's ochtends al moe. Digestion is slow. Lage spijsvertering. They can even be suffering from constipation. The bowels aren't working properly. Ze hebben vaak last van obstipatie. On the other hand, if someone has an overactive thyroid gland, En de andere daartegenover staat als je een overactieve schildklier hebt, or often called hyperthyroidism, wat ook wel hyperthyreoïdie genoemd wordt. everything's fast, they can hardly sit still, Gaat alles snel, ze kunnen moeilijk stilzitten. they lose a lot of weight, Verliezen snel gewicht. they can hardly eat enough food to basically maintain themselves. Ze kunnen daar haast niet tegenop eten om het gewicht vast te houden. So you can see that over and underactive thyroid gland both can cause problems. U ziet dus dat een onderactieve of een overactieve schildklier kunnen allebei problemen veroorzaken. So what I'm going to do is we're going to look at some things you can do for the underactive. We gaan kijken naar wat je kan doen voor een onderactieve schildklier. And the overactive. En wat je kan doen bij een overactieve schildklier. This is the thyroid. We hebben het over de schildklier. There's a book called Iodine, Why You Need It and Why You Can't Live Without It. Ja, er is een boek getiteld Jodium, waarom je dat nodig hebt en waarom je er niet zonder kan. It's by Dr. David Brownstein. Geschreven door Dr. David Brownstein. And he's considered to be the thyroid expert. En hij wordt beschouwd als de schildklier-expert. And he states that an under- and overactive thyroid gland can both be an iodine deficiency. En hij stelt vast dat een onderactieve of een hyperactieve, overactieve schildklier allebei kan liggen aan te weinig jodium. So your thyroid's main food is from iodine. Dus de voornaamste stof die jouw schildklier nodig heeft is jodium. So where do you get your iodine? Waar halen we dat vandaan? It's in the sea. Het zit in de zee. And the waves of the sea are constantly pounding.
En de golven van de zee die bewegen constant. The iodine goes into like a suspension in the mist. En het jodium verdwijnt als het ware in de mist. It travels over and lands on the land. En het gaat zo door zeg maar in de mist van de golven en het komt terecht op het land. So fruits and vegetables grown near the sea have a higher iodine content. Vruchten en groenten wat dicht bij zee groeit, hebben een hoog gehalte aan jodium. You will often find when people are living in the middle of countries, they can show iodine deficiency. Je ziet vaak dat mensen die in het midden van het land wonen een jodiumtekort hebben. What about iodized salt? Wat kunnen we vertellen van jodiumhoudend zout? Iodized salt is sodium, chloride and iodine. Jodiumhoudend zout, bestaat uit natriumchloride en jodium. Within 1 hour of opening the iodized salt, Binnen een uur, als je het pak open doet, all the iodine is evaporated. is het jodium verdampt. What about Celtic salt with its 82 minerals? En wat kunnen we zeggen van Keltisch zout, waar 82 mineralen in zitten? The iodine's evaporated. Verdampt het jodium ook. What about Himalayan salt with its 75 minerals? En Himalaya zout dan, waar 75 mineralen in zitten, The iodine evaporates. het jodium verdampt ook. And so what can people do if they can't be eating fruits and vegetables grown near the sea? Wat kunnen we doen als wij geen groente en fruit gebruiken die dicht bij de zee groeit? They can buy something called Lugel's solution. Ze kunnen wat kopen en dat heet Lugel's oplossing, Lugel's solution. Lugel's solution contains iodine and iodide. Ja, Lugel's oplossing bevat jodium en Iodine and iodide. ja, how do you say that? Jodide en jodium. Ja, dankjewel. And it is particularly the breasts and the ovaries that use the iodide. Ja, en de jodide wordt gebruikt door de eierstokken en de borstklieren. And what you can do with this Lugel's solution is you can paint a patch on your arm with 1 drop. Je kan een druppel op je onderarm insmeren. And it will make a brown mark. En je krijgt een bruine vlek. And if your iodine levels are low, that brown mark will be gone in an hour. En als je jodiumgehalte laag is, zal die vlek binnen een uur verdwijnen. If your iodine levels are good, there'll still be some semblance of brown after 5 hours. Na 5 uur is er nog een lichte bruine kleur als je jodiumgehalte op peil is. So if your brown patch goes within an hour, you need iodine. Als die bruine vlek dus binnen een uur verdwijnt, dan heb je jodium nodig. All you have to do is put it on every day until it stays there. Ja, het enige wat je hoeft te doen is elke dag die druppel insmeren totdat het niet meer verdwijnt. The beauty of putting it on the skin is the body will take what it needs. Het mooie ervan is als je dit dus op de huid smeert, gebruikt jouw lichaam precies wat het nodig heeft. And remember, under and overactive thyroid gland are both often iodine deficient. Ja, dus onderactief of hyperactieve schildklier zijn allebei vaak jodiumdeficiënt. Dus hebben een tekort aan jodium. Now, iodine needs selenium to convert it to thyroxine. Ja, jodium heeft selenium nodig om het om te zetten naar thyroxine. And mercury has an affinity for selenium. En kwik heeft een affiniteit voor selenium. And so if someone has mercury fillings in their mouth, they're often low
in selenium. Dus als iemand amalgaanvullingen heeft, kwikvullingen in hun mond, zitten ze vaak laag in hun selenium. So an important part of helping the thyroid is to remove the mercury fillings. Dus een belangrijk deel om de schildklier te helpen is om de amalgaanvullingen te verwijderen. My suggestion is to find a biological dentist who is aware of the dangers and will take precautions as they're removed. Ja, mijn voorstel is om daar de juiste tandarts voor te vinden die hiermee bekend is en die dat op een goede manier kan doen. To maintain or to ensure you're getting the correct selenium, you only need to be eating 5 Brazil nuts a day. Om je seleniumbehoefte aan te voldoen, hoef je maar 5 Brazilnoten, Amazonenoten te eten per dag. Paranoten, ja. There is no other food that comes anywhere near Brazil nuts for selenium levels. Ja, geen ander voedingsmiddel heeft zoveel selenium als de paranoten. Something else that opposes thyroid function Iets wat schildklierfunctie tegengaat, is high estrogen. is een hoog oestrogeengehalte. Last night we looked at the importance of a hormonal balance in the body. Gisteravond hebben we gekeken naar het belang van een hormonenbalans in het lichaam. And so taking the progesterone or the wild yam cream to boost progesterone En gebruik van wild yam crème om het progesterongehalte naar boven te halen. and the yam cream boosts progesterone Deze crème, wild yam cream, laat het progesteron stijgen. and boosting progesterone will bring estrogen levels down. En dat zorgt er ook voor dat het oestrogeengehalte naar beneden gaat. So this is the role that the yam cream plays. Dit is de rol van de yam cream. And if anyone is listening who has had thyroid problems, Als er iemand luistert en die schildklierproblemen heeft, it's quite possible that the things I've discussed so far, they may never have heard of before. ja, het kan het heel goed dat deze informatie nooit eerder gehoord is. And as you can see by my explanations, it's vital. En zoals u ziet in mijn uitleg is dit van vitaal belang dit te weten. Exercise is vital. Beweging is van groot belang. Vitaal belang. There's only one thing that will change our metabolic rate, Het is één ding wat ons metabolisme beïnvloedt and that is exercise. en dat is beweging. Even the person with an overactive thyroid Zelfs een persoon met een hyperactieve schildklier. when you exercise, you increase blood flow to the thyroid. Als je beweegt, dan stimuleer je bloedtoevoer naar je schildklier. And increasing blood flow to the thyroid gland will increase healing. En het stimuleren van bloedtoevoer naar je schildklier stimuleert ook de genezing. Now, particularly for the underactive is the importance of the high intensity interval training. En vooral voor mensen met een onderactieve schildklier is de high intensity training belangrijk. As the name implies, these are intervals of very high intensity Zoals de naam al zegt, dit zijn intervallen van high intensity. Dus Nederlands woord. Nou ja, high intensity, dat begrijpelijk is. This can be 30 seconds. Kan 30 seconden zijn. This is running for your life. This is cycling as fast as you can go or climbing up a hill fast. Dus 30 seconden de berg opwaarts rennen zo snel als je kan. Of zo hard mogelijk rennen als je kan. Of fietsen als je kunt. And then there's a recovery time of usually maybe a couple of minutes. En dan is er daarna een herstelperiode van een paar minuten.
and then back to the high intensity. En dan weer 30 seconden hoge intensiteit. That's why it's called high intensity interval training, Daarom heet het zo, high intensity interval training. because the intensity is very high and then there are intervals of recovery. Want de intensiteit is hoog en daarna heb je dus herstel, minuten van herstel. And that's often done for about a cycle of 6. En dat wordt vaak gedaan in een cyclus van 6. And if you do the maths on that, that's about 15 minutes a day. En dat, als je dat zo uitrekent, is het ongeveer 15 minuten op een dag. So sorry, no one's got any excuse. Dus niemand heeft een excuus dat hij geen tijd heeft daarvoor. If you don't think you've got 15 minutes in the day, it's time to do an assessment of what you do with your time. Ja, als je die 15 minuten niet hebt op een dag, dan wordt het hoogste tijd om even te onderzoeken wat je zoal doet op een dag. And if you were told you could only spend 15 minutes a day on technology, you'd probably complain. En als je verteld wordt dat je maar 15 minuten tijd hebt voor technologie, zoals social media en dergelijke, dan zou je misschien toch eerder mopperen. But this is the best insurance policy you can make. Maar dit is de beste policy wat je kan maken. Now Heather. we're back here. For the underactive, they might say there is no way I could do that. Mensen die een onderactieve schildklier hebben, die denken misschien van dit kan ik nooit doen. And I say to them, I appreciate what you're saying. En dan zeg ik van goed, ik waardeer wat je zegt. So you might start with just 2 or 3 intervals of high intensity. Ja, je kan gewoon beginnen met 2 of 3 intervallen. And if you can only get to 10 or 15 seconds at first, that's all right. En als je dus die 30 seconden niet haalt, maar wel 10 seconden of 15 seconden, is dat prima. You just start where you're at. Ja, je begint waar het mogelijk is. Now, most of the research on this has been done on an exercise bike. Ja, het meeste onderzoek is gedaan op zo'n fiets. Een home trainer, ja, dankjewel. Because often people who are carrying too much weight, their knees are sore, their ankles are sore. Ja, want de mensen die dit doen hebben vaak last van overgewicht en hebben last van hun knieën en hun enkels. And on the exercise bike, they're not all the weight isn't going on the knees and the ankles, it's going on the hips. Ja, en op een home trainer is het gewicht meer op de heupen en niet op de knieën en de enkels. So you just start where you can and then build up to it. Dus je begint waar je kunt en dan bouw je dat langzaam op. Now there are some foods that are excellent for the underactive, but should not be eaten for the overactive. Ja, er zijn voedingsmiddelen die goed zijn om te gebruiken voor mensen met een laagwerkende, traagwerkende schildklier, maar die niet gebruikt moeten worden voor mensen met een overactieve schildklier. So for the overactive thyroid gland, raw cabbage is excellent. Dus voor de mensen met een overactieve schildklier is rauwe kool heel goed. Because raw cabbage contains something called goitrogans. Ja, want rauwe kool bevat schildklier dempende stoffen, remmende. Now these goitrogans slow down thyroid function. Ja, deze remmen de schildklierfunctie. So if someone's got an overactive thyroid gland and they eat the raw cabbage, Dus als mensen met een overactieve schildklier rauwe kool eten, the goitrogans help by slowing down the overactive thyroid gland. helpen deze stoffen om de schildklier te remmen. Now this can be raw cauliflower, raw broccoli, anything in the cabbage family. Ja, het hoeft dus niet alleen kool te zijn, het kan ook rauwe bloemkool zijn, broccoli, alles binnen de koolfamilie. But as you can imagine, the underactive, they don't want to slow it down anymore. Ja, deze onderactieve schildklier hoeft niet vertraagd te worden,
And I've got some good news. They can eat the cooked. En het goede nieuws is dat zij dus niet rauwe kool, maar gekookte kool Because kunnen eten. when you cook it, you disarm the goitrogans. Ja, dus als je de kool kookt, dan, heb je die schildklier remmende werking niet meer. They can also eat the sauerkraut. En ze kunnen ook zuurkool eten. Because the culturing process of making sauerkraut breaks down the goitrogans. Ja, want het fermentatieproces, waardoor je zuurkool krijgt, verbreekt ook die schildklierremmende stoffen. Now it's also vital that they be well hydrated with 8 glasses of water a day. Wat ook heel belangrijk is dat mensen 8 glazen water per dag drinken. Both the under and the over Geldt voor beide groepen. need the 8 glasses a day. Ja. Of je nou een hyperactieve of een onderactieve schildklier hebt. Because the liver is a big contributing factor to the producing of the thyroid glands. Want de lever is draagt ook bij aan de schildklierfunctie. And it needs water to be able to produce the hormones. En de lever heeft ook water nodig om die hormonen te kunnen produceren. What's also important is time to heal. Wat ook belangrijk is de tijd nemen And om te genezen. that's nightly sleep. En dat doe je door in je slaap. So this is 8 hours, not negotiable. Ja, 8 uur en geen discussie mogelijk. That's if you want to heal, of course. Dat is natuurlijk als je genezen wilt worden. 8 hours. 8 hours a night allows the body to heal. 8 uur per nacht stelt het lichaam in staat om zichzelf te genezen. Now, the overactive thyroid gland does very well to supplement with vegetable juices. Ja. De overactieve schildklier die werkt goed als je groentesappen inneemt. Because even though everything's working fast, Ook al werkt alles veel sneller bij een overactieve schildklier. they still need to leave approximately 5 hours between meals. Ja, dan moet je toch die 5 uur tussen de maaltijden aanhouden. Because the stomach takes about 3.5 to 4 hours to digest a meal. Want de maag heeft ongeveer 3,5 tot 4 uur nodig om een maaltijd te verteren. And then the stomach loves an hour rest. En dan vindt de maag het fijn om een uur rust te hebben. Now, even though we find at our retreat that people do very well on 2 meals a day, En wij merken dat in het instituut dat mensen het goed doen op 2 maaltijden op een dag. the person with the overactive thyroid will probably need the 3 meals. Ja, iemand met een overactieve schildklier heeft toch vaak een derde maaltijd nodig. But still giving that 5 hours break between. Maar toch met 5 uur tussen de maaltijden. So the vegetable juice can be taken 4 hours after a meal. Dus die groentesap kan 4 uur na een maaltijd gebruikt worden. When the stomach is empty. Op een lege maag. Now the best juice is the 80% carrot, Het beste sap is sap met 80% wortel erin, 10% apple and 10% celery. 10% appel en 10% selderij. This juice is called the vegetarian's milk. Dit sap wordt de vegetarische melk genoemd. It has all the nutrients necessary. Daar zit alle voedingsstoffen in. The person with the overactive might need a daily nap. Ja, degene met een overactieve schildklier heeft vaak een dagelijks rustmoment nodig As their body heals. tijdens het genezingsproces.
And something else that can really slow that overactive thyroid gland is ice packs Ja, on the ook- thyroid. Ook ijspakkingen helpen om de schildklier weer tot rust te brengen. That'll slow anything down. Dat remt alles. So how they do it is they apply the ice pack, and when it gets too painful, they take it off. Ja, hoe doe je dat dan? Je legt het ijspakking op je schildklier en als het te pijnlijk wordt, haal je het weg. And when the pain goes, they go back on. En als het weer draagbaar is, dan zet je hem er weer op. Leg je So hem they'll weer do op. it like this, on, off, Zo ga je door. as the body lets them. Ja, zolang het lichaam dat verdragen kan. Usually after about half an hour, it's very cold. Ja, ongeveer na een half uur is het hier heel koud op die plek. And what that cold does is it slows down the blood going to the area. En wat dat doet is dat het de bloedtoevoer vermindert naar deze plek. And slows down thyroid function. En het vermindert dus ook de werking van de schildklier. They might do that maybe twice a day. Dat kan je 2 keer per dag doen. If they're unable to keep up twice a day, they might do it at least once a day. Ja, als dat niet lukt, dan op zijn minst 1 keer per dag. Now, on the other hand, the underactive thyroid gland, it needs to be woken up. Ja, aan de andere kant moet de onderactieve schildklier gestimuleerd worden. And cayenne pepper will wake anything up. En cayennepeper maakt alles wakker. And how you do the cayenne pepper to the thyroid gland En hoe pas je dat toe op de schildklier? is you get a couple of layers of kitchen paper about the size of the thyroid gland. Ja, je neemt wat keukenpapier, wat in lagen, Sprinkle it very lightly with a few drops of olive oil. ten grootte van de schildklier. En je besprenkelt het met wat olijfolie. And then you would sprinkle about a third of a teaspoon of cayenne pepper over that. En dan doe je een 1/3 theelepel cayennepeper poeder eroverheen. Now the oil is there to keep the cayenne pepper stuck to the cloth. Ja, de olie is er alleen om de cayennepoeder vast te houden aan het keukenpapier. And then it's applied to the thyroid area. En dan leg je dat dus op je schildklier, Cover it with a little bit of plastic bedekt met plastic. and then bandage it on. En dan maak je dat zo vast. And that can be left on for maybe 2 hours every morning. En dat kan je gedurende 2 uur ophouden, elke ochtend. And that is very efficient at helping to wake that thyroid up. Het is werkt heel efficiënt om de schildklier in feite wakker te maken. So I'll tell you the story of what happened to one of our guests at Misty Mountain a few years ago. Ik vertel het verhaal van een van de gasten die een paar jaar geleden naar ons instituut kwam. She'd heard about the cayenne pepper compress to the thyroid gland. Ze had gehoord van de cayennepepercompress. She had an underactive thyroid Ze had gland. dus een onderactieve schildklier. So she said to one of the staff members that evening, I'd like to try the cayenne pepper compress on my thyroid. Ja, en ze zei tegen een van de stafleden van ik wil graag zo'n cayennepeperpakking gebruiken. And so the staff made it for her. En dat werd dus gedaan. The next day she said to me, I had the cayenne pepper on my thyroid last night. En de volgende dag vertelde ze dat ze dus de hele nacht ermee geslapen had. I said, oh. Toen zei ik, oh, And she said, and I've got good news and bad news. ik heb goed nieuws en slecht nieuws. She said, the good news is it woke it up, and the bad news is I didn't sleep all night. Ja. Het goede nieuws is dat mijn schildklier inderdaad wakker geworden is. Maar het slechte nieuws is dat ik de hele nacht niet geslapen heb. So they missed a small point, which is do it in the morning. Ja, het punt is, doe het 's ochtends. How long you would do it for? You might do it for 2 hours in the morning. Ongeveer 2 uur, elke ochtend. One lady told me that when she had it on,
the heat would rise and then it'd ease. And then it'd rise and then it'd ease. Ja, een dame vertelde dat de warmte van de cayennepeper steeg en weer daalde. En dat een golvende beweging had. The cayenne pepper will never hurt you. Cayennepeper zal je nooit schade brengen. It is incredibly safe. Het is veilig. But what it does is it's one of the most powerful blood stimulants that we have in the herbal kingdom. Het is een van de meest krachtige bloedstimulerende middelen die we hebben in het plantenrijk. And the Bible says in Leviticus 17:11 En de Bijbel zegt in Leviticus 17 vers 11 that the life of the flesh is in the blood. dat het leven van het vlees in het bloed zit. And when you stimulate blood to an area, En als je bloedtoevoer stimuleert in een gebied, you are stimulating life. dan stimuleer je het leven. So what does blood contain for it to be life? Wat zit er nou in bloed dat het leven geeft? It's the carrier of oxygen. Het is de toevoer van zuurstof. It's the carrier of nutrients. Het is de toevoer van voedingsstoffen. It's the carrier of water. Daar zit water in. Everything that the body needs to heal. Eigenlijk alles wat het lichaam nodig heeft om te genezen. And as the fresh blood comes in, stagnant blood is removed. En als het nieuwe bloed komt, binnenstroomt, dan wordt ook afval afgevoerd. So these are two different compresses, so to speak, that can be applied to the thyroid gland. Dit zijn dus twee verschillende compressen die gebruikt kunnen worden voor de schildklier. Now, what if someone has nodules on their thyroid gland? Wat nu als mensen een knobbel hebben, een nodus in hun schildklier? Now, before I show you what to do there, I'd like to tell you about a lady who came to me. Voordat ik vertel wat je kan doen, vertel ik van een mevrouw die naar mij toe kwam. She had an overactive thyroid gland. Ze had een overactieve schildklier. And so the doctor took the thyroid gland out. Dus de dokter die verwijderde de schildklier. And she said to me, I'm on thyroxine. Ja, en ze zei van ik gebruik dus medicatie, schildklierhormoon. She said, can I get off it? Kan ik daarmee stoppen? I said, no. Toen zei ik nee, You've got no thyroid je gland. hebt geen schildklier meer. So far better to learn how to manage this. Ja, het is zou veel beter zijn om te weten hoe je hiermee om kan gaan. Another lady, they'd done radioactive to her thyroid, which had killed most of her thyroid. Ja, een andere dame die had radioactieve straling gehad op haar schildklier en de schildklier was nagenoeg helemaal beschadigd. But even in a case like that, I've seen people able to manage when they give it the right conditions. Ja, zelfs in die toestand heb ik gezien dat mensen dat kunnen herstellen als ze maar de goede condities geven. And I have also seen people that have had nodules on the thyroid, they've had the thyroid removed. En ik heb ook mensen gezien die dus knobbels hadden, nodussen op de schildklier, waarbij de schildklier verwijderd werd. But there's an excellent herb that can break up those nodules. Maar er is een heel goed kruid die deze knobbels kan verwijderen. It's called castor oil. En dat wordt casterolie genoemd. Now, castor oil penetrates deeper than any other oil. Casterolie dringt dieper door dan welke andere olie dan ook. And castor oil, wherever it goes in the body, it cleanses. En waar het doordringt, maakt het schoon, reinigt het. It breaks up lumps, bumps, adhesions, calcifications. Het breekt knobbels af, calcificaties, adhesies. It can break up scar tissue. Het kan ook littekenweefsel oplossen. It can even break up a bone spur. Het kan zelfs een hielspoor verwijderen. And a bone spur is a hard calcified deposit. En een hielspoor is een harde, gecalcificeerd stukje bot.
So cysts and tumours and nodules, they're much easier than a bone spur. Kiesten, knobbels zijn veel makkelijker dan een hielspoor bijvoorbeeld. Now this will not happen with one application. Dit gebeurt natuurlijk niet na één behandeling. Ja. Nodules are often years in the making. Ja, het is vaak jaren aan de gang voordat je dus een knobbeltje ontdekt. The good news is you won't have to be wearing it for 10 years, Ja, het goede nieuws is, je hoeft dat niet 10 jaar te behandelen. but you might need to apply the castor oil compress every day for many months. Maar misschien moet je dat wel doen dagelijks gedurende enkele maanden. And if the nodules are there, still there after 3 months, what do? En als de nodussen toch nog aanwezig zijn na 3 maanden, wat doe je dan? Keep going. Ga je door. You've got nothing to lose Je hebt niks te verliezen and possibly everything to gain. en alles te winnen. Now, the beauty of the castor oil compress is you can use it again and again and again and again. Ja, zo'n castorolie-compress kan je blijven gebruiken. The cayenne pepper compress, you use it once and discard it. Ja, de cayenne-peper-compress gebruik je eenmalig en dan gooi je dat weg. But the castor oil compress is a vehicle holding the oil to go into you. Ja, dus bij castorolie is dat anders. Het houdt de compress, de olie blijft daar zitten en het dringt zo door het lichaam. So ideally, you have several layers of cloth. Ja, en idealiter heb je verschillende lagen van stof. Now, it won't necessarily be this thick. I have just done that to give you an illustration of how many layers you might use of cloth. Ja, het hoeft natuurlijk niet zo dik te zijn, maar het gaat om de lagen. Don't use kitchen paper, it'll all just break up. Nee, geen keukenpapier gebruiken, echt stof. So, Katoen. and ideally you use a natural fiber like a cotton cloth. Ja, dus het liefst katoenen stof. And you'll pour the castor oil on and it'll sit like this on top. En dan zet je daar castorolie op en dat blijft zo op die manier op het stofje liggen. It is such a thick oil, it'll sit like that for about 15 minutes before it slowly penetrates through. Ja, het zit vaak 15 minuten daar voordat het verder doordringt. Het is een dikke olie. So when it's penetrated through, En als het doordringt, I'll use a red pen. This is castor oil. It'll now take up a little bit more area, but it'll also be penetrating through the cloth. ja, het neemt een groter oppervlakte in. Dat rode is castorolie. En het gaat ook, dringt door in de verschillende lagen. And then you will apply that, and it's covered with plastic, and then bandage it on. Ja, en leg je het aan, je dekt het toe met plastic en je maakt het vast. Not too tight, we don't want to choke you. Ja, niet te strak natuurlijk. Necessity is the mother of invention. Ja, noodzaak is de moeder van uitvinding. Ja. And so that might be applied overnight, or it might be applied for at least 5 hours a day. Ja, het kan 's nachts gebruikt worden of op zijn minst 5 uur per dag. And at least 5 days a week. En het liefst 5 dagen per week. More if possible. Vaker als het kan. But if you're going to a wedding, you don't have to wear it. Als je naar een huwelijk gaat, hoeft dat niet. Now, what will happen is every day you might put a little bit more castor oil on. Ja, je kan dus dagelijks iets meer castorolie toevoegen. You will find that after a couple of days it'll start to dry out, then you put a little bit more Ja, castor na een oil paar on. dagen droogt het uit, dan kan je wat meer toevoegen. And so that's what you can apply for nodules. Ja, dat kan je doen in het geval van knobbels, nodussen. What if someone's on thyroxine En wat nu als iemand schildklierhormoon gebruikt, thyroxine, and they want to come off the thyroxine? en ze willen daarmee stoppen? My suggestion is to implement these lifestyle changes
Mijn voorstel is om deze leefstijlveranderingen te implementeren, te doen. Implement these dietary changes, En de voedingsveranderingen toe te passen. and the person may find that little by little they can start to ease off the thyroxine. En de mensen zullen merken dat ze beetje bij beetje de thyroxine kunnen gaan afbouwen. Often a person who's been on thyroxine for many years, Als iemand dat jaren gebruikt, they might have a blood test, say every 5-6 months, just to check how their thyroxine levels are going. ja, kunnen ze een bloedonderzoek doen elke 5-6 maanden om te zien hoe het gehalte is. Much depends on how diligent the person is at implementing what you got to implement. Ja, het hangt heel veel af aan hoe precies de persoon is om de veranderingen in te voeren. And don't forget the 4-letter word called time. En vergeet niet tijd. In Galatians 6 verse 9, the Bible says, Galaten 6 vers 9 staat: let us not be weary in well-doing. laten we niet moede worden het goede te doen. For in due season we will reap if we faint not. Ja, want we zullen te zijner tijd oogsten als wij maar volhouden. So don't give up. It might take a little bit of time, but just keep at it. Ja, geef niet op. Het kost misschien tijd, maar hou vol. Remember, you've got nothing to lose and possibly everything to Je gain. hebt niets te verliezen en waarschijnlijk veel te winnen. So I trust you've learned a little bit more about your thyroid gland tonight. Ik hoop dat u wat meer geleerd heeft over uw schildklier vanavond. And as I mentioned at the end of the last presentation, this is often also called a autoimmune disease. Ja, en zoals ik al zei bij de vorige presentatie, wordt dit ook een auto-immuunziekte genoemd. And a lot of people, especially with the underactive thyroid gland, they take caffeine to try and give them a lift. Ja, heel veel mensen die een onderactieve schildklier hebben, gebruiken cafeïne om ze een beetje de schildklier en zichzelf een beetje op te peppen. So the stimulants must stop, Dus die stimulerende middelen, daar moet je mee stoppen. because all the stimulants are doing are exhausting your adrenal glands. Ja, want wat deze middelen doen is je bijnieren uitputten. But little by little, as you give the body the right conditions, Maar stukje bij beetje, als je het lichaam in een goede toestand brengt, you will find it will begin to respond. dan zal je merken dat het lichaam gaat reageren. I look forward to seeing you tomorrow night. Ik kijk er naar uit u morgenavond weer te zien. We're going very practical tomorrow night, Morgenavond wordt een praktische avond. where we're going to be showing you how to do simple natural treatments. Daar zal ze laten zien hoe we natuurlijke middelen kunnen toepassen. So, good night till tomorrow. Fijne avond, tot morgen. Thank you.